een lang stuk stoel wat klaarmaken voor het laatste opnemen van de ziekenhuishuizen van de beter. Mark is op de fiets en hij is ook de activeer. Hij heeft een klaarwerkje. En als hij zo meteen een roosje naast zit, neem ik hem alsjeblieft niet kwalijk. Maar ik heb deze veel straks zonder, dit houdt het. Ik zal het je even uitleggen. Net kwam er een man van de MCV langs een interview. En hij vroeg mij, hoe hou je dit nou vol? En dan nog zingen erbij. En zei, lang leven dit trakje door. Die houden nooit Nou ja, ik ga kijken.